Welkom allemaal. Vandaag zitten we op de mooiste dag van mei hier buiten, lekker op het terras bij de Dullard, om te luisteren naar wat Monique te vertellen heeft. Want daar staat weer heel wat op het programma. Welkom Monique. Hi. Vertel ons, neem ons mee in het programma van juni. Ja, dat klopt inderdaad. We beginnen in juni weer met een hele leuke tributeband, de Eagles Legacy. Dus, en wat moeten we daarbij voorstellen? Nou ja, dat is gewoon een hele avond muziek van de Eagles. Ik denk dat ik niet hoef uit te leggen wat de muziek van de Eagles is. Dat kennen de meeste mensen wel. Lekker in de grote zaal? Juist, in de theaterzaal. Zitten of staan? Ik denk dat dit zitten gaat worden. Ja. Oké. Ja. We hebben natuurlijk ook al staanconcerten gehad en zit en staan, maar deze zal voornamelijk zitten zijn. Ja, oké. Ja. Maar degenen die mee willen swingen, die kunnen zeker rechtop staan. Tuurlijk, ja hoor. Come to your senses, come down from your fences and open the gate. I've been waiting for a woman who's a little of both. I can feel her but just nowhere inside. Degenen die mee willen swingen, die kunnen zeker rechtop staan. Tuurlijk, en hoor. meegenieten. Altijd. Ja, dat is nou, geen ik probleem. hoorde wel al dat er veel kaarten verkocht waren, dus wat dat betreft wees er snel bij. Dan merkte ik ook wel naar de theaterpresentatie van het volgende seizoen. Klopt. Dat er al een aantal voorstellingen zijn uitverkocht. Ja, dat klopt inderdaad. Het is heel snel gegaan met de nieuwe seizoen de tickets. Natuurlijk zijn er nog wel tickets voor een heleboel voorstellingen, maar er zijn er inderdaad al een aantal uitverkocht. Ja, het gaat goed bij de Dullard. Ja, heel populair. Super, hartstikke leuk. Maar juni is dan nog maar pas begonnen en Ectoon is natuurlijk ook een vast onderdeel van juni. Juist, ja. Wat kun je daarover vertellen? Ja, Ectoon is eigenlijk de dag van de makers, zoals we dat noemen. Dus iedereen die iets maakt of die iets doet of iets kan, die is welkom. En die geven wij een podium die dag. Dus je kunt het eigenlijk heel breed zien. Dus dat kan bijvoorbeeld een danser zijn, een zanger, maar ook iemand die schildert of keramiekt of andere dingen maakt. Eigenlijk iedereen die iets maakt, is die dag welkom om te laten zien wat hij kan. Mensen kunnen ook nog aanmelden? Of hoe gaat dat? Ja, dat kan nog eventjes, want het is natuurlijk al bijna. Dus ze kunnen nog aanmelden. En dan proberen we nog ertussen te steken. Dus we hebben een paar... je kunt je aanmelden voor een kraampje. Dus dat je met je zelfgemaakte spullen dingen kan verkopen. Als je kan zingen, dan mag je een optreden geven. Dat hoeft niet lang te zijn. Dan mogen 2 nummers zijn, 3 nummers, 1 nummer, wat je zelf wilt. Dansverenigingen die kunnen zich opgeven om te laten zien wat ze doen. En we hebben een expositie. Dus mensen die dingen willen laten zien en tentoonstellen, die kunnen meedoen aan de expositie. Oké, dus het is eigenlijk een open podium voor mensen die met kunst en cultuur bezig zijn. Juist, zeg ik het goed? Ja, heel goed. Ja, klopt. Okay. Ja. En dat is alleen bij de Dullard? Of? Ja, we doen het in de Dullard, buiten en binnen. Dus in de theaterzaal zal Passion for Drums aanwezig zijn. Die zullen daar hele leuke shows geven die middag, afwisselend met andere artiesten. En ook buiten hebben we een podium staan, dus daar worden ook optredens gegeven. Het braderie gedeelte zal hopelijk buiten zijn, bij mooi weer natuurlijk. Ja. En als het slecht weer is, dan verhuizen we gewoon naar binnen, want dat kan natuurlijk. Ja, en dat is niet aanmelden van tevoren, is gewoon lekker binnenlopen. Ja, tuurlijk. Ja hoor. Iedereen is welkom om te komen. Alles is ook gratis. We hebben ook diverse workshops waar je gewoon kan aanschuiven en kan meedoen. Dus ja, dat is gewoon een hele dag heel leuk allemaal. Oké, dus mensen die geïnteresseerd zijn in creatief, die kunnen eventueel daar ook kijken van, goh, waar kan ik op aansluiten? Ja, vind ik het leuk. Kun je het eens uittesten of je het leuk vindt. Oké. Ja, dus de creatieve vorming bijvoorbeeld doet mee met allerlei workshops waar je dan kan proeven wat het is. En vind je het leuk, kun je inschrijven of niet. Of doe het gewoon mee, dat is ook leuk. En het is ook gewoon gezellig. En het is gratis, ook belangrijk. En het is gratis. Die houden we erin inderdaad. Valt er nog ook wat te lachen in de Dullard in juni? Ja, elke dag valt er hier iets te lachen. Oké. Maar zeker inderdaad hebben wij een avond met Bas Birker. Bas Birker is eigenlijk een Nederlandse Belg, zoals hij het zelf zegt. En die is best wel bekend door zijn cabaretshows die hij geeft. Zeg, ben jij niet die Hollandse komiek? Ik zeg, ja, zeker wel. Hij zegt, amai, dat is goed geopereerd. Je ziet echt niks meer van die hazenlip. Oké, dus dat is voor de mensen die hem niet kennen, even opzoeken, even kijken van, is dat wat voor me? Maar
zeker een gezellige, Ja. humorvolle avond. Ja, we zijn al een heel eindje op weg. Er wordt ook gedanst in de Dullard. Ja, we doen hier alles in de Dullard. Vertel ons. Ja. Ja, zeker. Er wordt in de Dullard ook nog gedanst inderdaad. Wij hebben de dansgroep Flamengo del Campo. Die komen hier een show geven. Dus ja, flamenco dansen, dat kent iedereen wel met die grote mooie jurken en castagnettes en dat soort dans. En ze hebben een thema, dat is flores, dus bloemen geloof ik als ik het goed zeg. Dus het gaat heel veel met bloemen en ja, de show zal over bloemen gaan. Maar het is een hele vurige show. Een bruisende avond Ja, eigenlijk. ja, inderdaad. Want het is een avond, denk ik. Het is een avond, ja, Ja, klopt. oké. En misschien ook wel leuk om te vermelden, ja, je kunt komen en daarna is er nog een afterparty met een DJ. Oké. Dus dan kun je misschien je eigen dansmoves ook nog eens uitproberen. Dat is een mooie aanvulling. Ja, inderdaad. Maar mensen die soepele heupen hebben en die denken van, goh, ik wil dat ook leren, kunnen ze zich aansluiten? Ja, dan kun je even informatie aanvragen bij de flamenco danseressen. En dan denk ik zeker dat ze altijd staan te springen om nieuwe leden. Ja, mooi. Want dat is een lokale club, dus iedereen uit de buurt die kan daarbij erop aansluiten. Ja, klopt. inschrijven. Ja. Ja. Nou, dat mogen we niet missen. Nee. Dat denk ik ook. Goed, dan zijn we in juni al een heel eind op weg. Maar we sluiten natuurlijk het seizoen af met een bruisende barbecue. Ja, we starten de zomer zoals we ieder jaar traditiegetrouw doen met een buurtbarbecue. En eigenlijk moeten we het geen buurtbarbecue noemen, maar een zomerbarbecue. Want iedereen is welkom. Het is niet alleen voor mensen hier uit de buurt, maar iedereen die het leuk vindt om nieuwe mensen te leren kennen, om gezellig te komen barbecuen, die zijn eigenlijk welkom. Ja, wel van tevoren inschrijven. Ja, graag. inderdaad. Ja. Anders En, hebben we worstjes tekort. Tegen een vriendelijk prijsje. Zeker, Want het is ja. toegankelijk voor iedereen. dan Ja, eigenlijk. inderdaad. Ja. En ook wel leuk, Benny de Vet zal die avond optreden en de avond aan elkaar spelen. Ja, Dus een dat is barbecue altijd zonder gezellig. muziek, dat is niet Nee, compleet. nee, Hè? dat Ja. klopt, Dus dat inderdaad. is voor iedereen toegankelijk. Ja, ja. En een mooie start van de zomer. Ja, dat denken wij Ja. ook. En daarna leggen we even stil. Ja, daarna zijn wij even 6 weken aan het bijkomen van alles wat we hebben gehad dit jaar. En ons aan het voorbereiden natuurlijk op het nieuwe seizoen. De kaartjes daarvoor kunnen mensen allemaal al bestellen. Het hele seizoen staat online. Dus ja, dat is natuurlijk voor ons even rust in de zomer. Ja, en zoals we al zeiden, er zitten een paar toppers bij die inmiddels al uitverkocht zijn. Maar er zijn Ja, nog kaartjes zeker. genoeg voor Ja, andere ja, voorstellingen. ja, zeker. Nou, hartstikke leuk. Ja. Ik denk dat we weer enorm gaan genieten in juni. En heel graag tot na de zomer. Dankjewel voor het kijken en graag tot de volgende keer. Namens het team van de Dullard wensen wij jullie allemaal een hele fijne zomervakantie. En wij hopen jullie ook na de zomer weer terug te zien.